En dan is het in één keer heel oorwaar. Dan zitten we net meer met temperaturen boven de 30 graden en dan hebben we het net meer over zwier waar. Ja, en dat zwieren waar, dat bracht gisteren in het noordesten van de provincie het meeste wetter. Hontem hier 40 mm en de Westerijn zo'n 30 en hele millimeter. Maar dat voel in een kwartiertijd zo'n 20 mm. En dat jou dan die wetteroe lijst. En verder, ja, maar dit waren als de oude dagen, krijg je natuurlijk eens een reactie. En komt het in meer simmers voor, volle meer simmers, dat wij zwieren tongerbuien krijgen. Wel, joen en vannacht geen tonger meer, droeg waar. En de temperaturen, ik denk zo tussen de 9 en de 13 graden. De hegere temperaturen toch wel op de waterloon. En dan de wind, zwak ondmatig en die komt uit het noordwesten bij. Morgen, we hebben een paar buien of buikers. Ja, de kans op tonger is net hier en dal uitsluiten. Ik ga het net onjoen en de zinnen komt uit en trog ik nog te vaskin. De temperaturen morgen zouden bij de 18 of de 19 graden hinnen. En de wind uit het noordwesten matig en vrij krachtig. We zorgen vooruit. En dan komen we een vreedzin en een sneeuwen en een snaaien, maar droeg waar. En de temperaturen op deze dagen zijn 18 of 19 graden. En de wind blijft maar in het noordwesten zitten. Ja, dat verklaart tegelijk dat wat koelere waar. Maar na het weekend krijgen we weer op een simmertemperaturen. We moeten morgen maar weer even in het waarsjen.